wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Waar had alles makke? Het is mooi waar, lekker warm. En bij Boeloe en Sipke lezen in het hege gas. Oh, wat lijkt het je eens heerlijk, hè? Zal lekker boeten in de zinnen. Zei het bij Boeloe. Ja, weet. Oh, heerlijk, ja. En de lucht is zo mooi blauw. Andert Sipke. Goh, als je dan zo lijst, hè, Sipke. Ik bedoel, ja, soms denk ik dan, nou ja, snapst wel. Maar Sipke snapt het net helemaal. Hoe bedoelt Beerboeloe? Wij maakt dan aan denken. Vreeg het er. Nou, snapst wel. Hoe het gas en zo. De lucht, die zo heeg is en zo vier voort. De zinnen. Nou ja, dan denk ik van waar had dat eens maken, bedoel ik. Waar had dat bedacht? Oh, Beerboeloe, wat dreig. Zoks kist om eens niet weten. Nee, misschien net. Maar toch, wat ik erover nadenken, Sipke. Zei het bij Boeloe. Wiels er oranje zitten giet. Ik ken er niet onderaan. Miauw, wat dat maken had. Zei het Jannie. Als ze jet werd bij Boeloe mij ompakt. Miauw, ik wil die wiezer hebben. Waar wil zoks nou weten? Wilst er zo verloren geweldige dingen binnen om aan mij te denken. Miauw, vogels bijgelijks. En moezen. En leuke boaren. Miauw. Sipke zuchters naar de loft. Nou, dat weet ik net, jij, Jannie. Ik vind de loft ik altijd wel heel vier voort en zo. En de zinnen. Ja, wis. Maar waar moet u nou zeggen wat het al geen maken had en betocht had? Oh. Bij Boeloe zucht het mismoedig. Ik zal het vrije aan oren bessen. Zei het Sipke. En hij zet voortuit een mooie doet. De hemel, zei ze toch? En de loft? En de zinnen? Ja, master eens even jaren, jonkje. Ik mag dadelijk eerst nog bradskip met helje en daarna mag ik nog jirpels skielen. Ik heb het je te druk voor je, hè? Maar mooike, wat moet het dus oors vertellen? Roept Sipke uit. Vrij Jomke Willema, die had vast wel wat te vertellen. Dat is ik zo fantast. Omke, waar had het maken? De vrouw bedoel ik. En de zinnen en de loft. Tja, jongen, daar zeist wat. Ja, dat is in Omke nou al zijn hele leven hoe het nadenken, hè? Maar ja, ik zou het weer net weten. Dat vindt bij Boeloe tegen slim. Ja, als Omke Willem het al net eens weet, waar moet het dan weten? Zou het er bij hemzelf. Wist Touw het wel? Of denkst misschien dat het wist? Moe maar wetsen.
daarnaast lekker sliepen.